Ik ben Chris Rosenburg, ik ben nu 18 jaar en ik ben onderdeel van Corps de Ballet. Ik ben Marieke van Ooyen en ik ben 24 jaar en ik ben ook onderdeel van het Corps de Ballet. Het deel wat ik dans in de voorstelling is het deel van de geesten. En wij zijn eigenlijk een beetje de rode draad door heel de voorstelling. En we komen elke keer opnieuw op om sets te veranderen of om andere sfeer te brengen. Wat vinden van ons kostuum? Ik heb het nog niet aangehad, maar ik heb het wel gezien en het zag er heel gaaf uit. Een beetje spooky. Het is niet mijn eerste keer bij de Digital Dance Division. Het is mijn derde keer. Ik heb ook Alice in Winter Wonderland gedaan vorig jaar en het jaar daarvoor de Notenkraker. Dit is mijn vierde keer. Ik heb twee keer Alice meegedaan en één keer de Notenkraker hiervoor. Het is hard werken, maar het is echt ontzettend leuk en je leert er heel erg veel van. Ja. En ik denk ook dat we een soort van een goede balans hebben tussen heel veel plezier maken en gewoon ja, plezier hebben en hard werken inderdaad en gewoon ons ding doen. Ja, het lijkt ook best, zeker weten. Vorig jaar ook meegedaan en het was zo gaaf, zo anders dan op een bandje dansen. Ja, ja, zo'n live orkest, het voegt echt wat toe en het is echt fantastisch. Ja. Het is echt heel leuk. Wat mij als danser brengt. Ik zelf zit niet op een opleiding, dus voor mij is het heel fijn om als amateurdanser mee te kunnen doen aan echt een echte productie in een groot theater. Ja, ik zit nu wel op een opleiding en voor mij is het heel fijn, want ik kan nu naar professionals kijken hoe die het doen, dus daar kan ik heel erg van leren. Tegelijkertijd is het een hele andere sfeer dan bijvoorbeeld op school, dus ik kan hier veel meer plezier hebben en tegelijkertijd ook wel hard werken. En ja, daarom ben ik heel blij dat ik mee kan doen. Nutcracker, of course. Ja, de Notenkraker, maar verder met mijn familie, bij eten en gewoon gezelligheid. Ja, voor mij, mijn favoriete kerstherinnering is denk ik gewoon samen met familie zijn, lekker eten en het gewoon gezellig hebben.